Vorig jaar was Buma NL voor jou een bijzonder moment. Ja, toen heb ik €2.500 gewonnen als talent. En daar ben ik ook echt heel blij mee. Daar heb ik ook heel veel support gehad, van jullie ook. En ook van Radio NL, Sterren NL, eigenlijk noem maar op, België. En nu komt er binnenkort weer een nieuw nummer uit. Hoe gaat die heten? Ticket naar de zon. Geef mij maar een ticket naar de zon. Dat klinkt als het liedje wat een jaar of 3, 4 geleden al eens een keer uitgebracht is. Niet officieel. Het is wel een beetje, maar het is nooit op alle radio's gepakt. Maar het is eigenlijk gewoon weer hetzelfde liedje. We hebben hem in een nieuw jasje gestoken. Ik vind het wel eens apart om het opnieuw. Mensen hebben het nog niet gehoord. En hij is wel bij sommige mensen opgepakt, maar bij heel veel dingen niet. En het komt door pluggen en dat we het eigenlijk gewoon bij een label hebben of bij radiostations wel afgegeven hebben. Gewoon persoonlijk, zonder plugger, zonder die dingen. Dus eigenlijk heb je het, jij kent hem, maar heel veel mensen niet. Maar het is niet alleen maar de zomer. Het is ook de winter. Kijk maar je kunt naar Westendorf en dan heb je ook de zon. En je kunt ook naar Curaçao als het winter is. Het maakt niet uit. Geef mij maar een ticket naar de zon. Ja, er komt een clip bij natuurlijk. Want anders kan ik hem niet bij jullie draaien natuurlijk. Hè? Ik kan niet zonder jou heeft natuurlijk al heel lang doorgedraaid. En dat is zo erg gesupport dat ik het ook niet wilde afkappen. Daarom heb ik het eigenlijk zo lang laten wachten. En ik ben toch echt zelf bezig voor nieuwe dingen.